In Eindhoven is vannacht een man doodgeschoten. Er werd op hem geschoten terwijl hij in een auto zat. De hulpdiensten dachten eerst dat het om een verkeersongeluk ging. Een auto was de berm ingereden bij Hotel van der Valk aan de Aalsterweg. Toen er kogelhulzen werden gevonden bij de auto, werd al snel duidelijk dat er was geschoten. Medewerkers van de ambulance hebben nog geprobeerd de man te redden, maar dat is niet gelukt. Hij overleed in zijn auto. Wie de dader is, dat weet de politie nog niet. Daar zullen we onderzoek naar doen. We zullen getuigen horen die hier mogelijk iets gezien hebben. En daarnaast doen wij sporenonderzoek. Dus wij hopen meer te weten te komen over 1, 2 daders, meerdere daders en wie dat dan zijn geweest. Ja, maar zijn ze al op het spoor? Is de politie ze al op het spoor? Op dit moment kan ik daar even niet meer over zeggen. Wij doen onderzoek en we hopen heel snel mensen aan te kunnen houden.